Feliz tarde. Naturalmente no corso, pero também na Holanda, a nossa backding, Papi Cu, Guilherme Marcelina, candidato número 4 de Partido Nacional do Pueblo, pero também met Jaap Jonkers, de CDA, número 27, nós estamos trabalhando em brug de conexão, assim é por mira for de award, com a política, com nossa e coisas diferentes. Com nosso soro, assim é nós por unificar a força de nos handen, zowel aan het Nederlandse gedeelte of de Europese gedeelte van het Koninkrijk, maar também a parte Caribe-Holandês. Você sente nos força, dus é nossa turma de Azië. Ja, hoe gaat het? Hoe is het gegaan deze week? Hi Wendel, ja, dank, heel goed. Het is never a dull moment in politiek. En volgens mij aan jouw kant ook niet nog van harte gefeliciteerd dat met de uitslag die de PNP heeft bereikt met de voorverkiezingen. Supergoed gedaan. Dankjewel. Ja, en volgens mij is dit ook een hele mooie stap die jullie nu gezet hebben. En jullie hebben een fantastische campagne gevoerd. Ik heb heel veel zien langskomen, dus dat zag er heel professioneel uit. En klopt het dat jullie ook de meeste stemmen hadden van alle partijen die meededen aan de voorverkiezingen? Ja, dat was best wel een intense ervaring. Het was niet de eerste voorverkiezing die ik persoonlijk heb meegemaakt. Maar dit was wel mijn eerste voorverkiezing met de Partido Nacional do Pueblo. En het is nog steeds een gevoel dat je niet kan beschrijven. En het is mooi, maar ook het brengt een hele grote taak dat je moet vervullen binnen het proces. Want alles wat je aan het doen bent in het voortraject, wordt dat je weer op de panorama, de arena, de politieke arena, Partido Nacional do Pueblo kan zetten, heeft heel veel energie, maar ook inzet gewerkt van iedereen. Dus in die zin, zoals je ziet, ik hoop dat de dokter helemaal blij is met ons, met het werk die we hebben gedaan. Want binnen het statuut moeten we ook altijd, zoals we ook hebben gedaan, we zitten al bijna 2 weken verder met onze petitie die we hebben gedaan voor Maria Liberia Peters en Juancho Everts. Dus dat iedereen ook onze petitie gaat tekenen via de goedezaak.org. Maar het waren onze helden in het Koninkrijk, zoals u het ziet. De link komt zeker weten op onze live. Maar ik koos die mas importante, zoals het zegt. Mensen willen ook dat ik veel meer papiaments ga praten gedurende onze podcast. Maar ik koos paturende comprendeta. Ik koos aqui então, solamente no momento que por unir força com o outro. Mas reino que consiste não solamente Corsão, não solamente Aruba, não solamente Martin, não solamente Holanda. O reino que consiste hasta de Isla Nambes. Então, esse nós temos zorgen para onde nos vai laten. Wat ik allemaal gezegd heb, is dat onze koninkrijk heel belangrijk is voor ons, omdat wij allemaal Nederlanders zijn. En omdat we allemaal Nederlanders zijn, daarvoor vechten we. Dat iedereen samen met onze solidariteit, samen met onze luchtbrug, alles, maar ook die gehoor kan krijgen, dat zij als burger ook die participatie krijgen. Dus dat willen we bereiken en dat doen we ook vandaag. Ja, nee, dat ben ik helemaal met je eens. En ook, nou goed, daar wil ik heel graag nog wat bij aanvullen. Is dat ook vanuit Nederland vinden we het ongelooflijk belangrijk dat we die connectie met de eilanden, dat we die sterk houden, dat we daar actief aan meedoen. En Gwendel, ik hoop heel erg daarom ook dat jij verkozen wordt in de Staten PNP nummer 4. En namens het CDA wil ik ook heel graag zeggen dat ik jou daar heel erg bij ondersteun. Dus dat lijkt me fantastisch om dat te realiseren met z'n allen. En ik denk dat we in jou een hele goede partner hebben gevonden die modern bij de tijd naar de politiek kijkt. En laten we volle kracht doorgaan natuurlijk ook met de campagnes. Vandaag koningsrijksrelaties, heel belangrijk denk ik. Wat kunnen we verwachten? Wat is er allemaal gebeurd? Maar ook wat
Hoe ziet de toekomst qua koningsrijksrelaties eruit? En dan zou ik ook heel graag naar alle luisteraars willen aangeven dat, stel je vragen in de commentsectie. We krijgen straks nog een gast, Chris van Dam, CDA-Kamerlid, die koningsrijksrelaties... Hij is er ook bij ons, dus... Dag Chris. Hallo. Hallo Chris, hoe gaat het? Groetjes vanuit Curaçao. Ja, het is hier net zo warm in deze kamer waar ik zit als dat het normaliter op Curaçao is. Ja, Chris, jullie hebben wel een... Chris, heel fijn dat je kort kan aanschuiven. We zitten nu natuurlijk in een live Facebook stream. Met aan de zijkant kun je in de comments ook zien dat mensen eventueel kunnen reageren hierop. Dus mocht dat zo zijn, dan zullen we ook een pop-up in je scherm tonen, zodat je de vraag ook goed meekrijgt. Maar dit is een wekelijkse video-uitzending die we doen voor Antilliaanse Nederlanders in Nederland, maar natuurlijk ook voor mensen die in het Caribisch gebied wonen en daar onderdeel uitmaken van het Koninkrijk. Dus af en toe hoor je ook papiamento tussendoor. En dat wordt steeds meer. Dus ik denk voor jou als ook voor mij is dat misschien niet alledaagse kost. Maar dat doen we juist heel bewust om ervoor te zorgen dat het voor iedereen goed verstaanbaar is ook. Gwendol, laten we beginnen. Zeker. Chris, we hebben het vandaag over de koningsrijksrelaties. En natuurlijk dan veel breder trekken dan alleen de COHO. Maar zou jij ons kort vanuit jouw expertise, vanuit jouw portefeuillehouderschap kunnen meenemen in wat is er bereikt in de afgelopen jaren als het gaat om de samenwerking tussen Nederland en het Caribisch gebied? En ook wat is jouw visie daarop? Hè? Dus wat zou jij zeggen? Wat moet er gebeuren? Ja, goedenavond. Niet alleen Gwendol en Jaap, maar natuurlijk alle mensen die meeluisteren. Wat is er bereikt de afgelopen jaren binnen het Koninkrijk? Er is veel bereikt en er is heel weinig bereikt. Laten we het maar zo formuleren. Ik denk dat ik heb meegemaakt dat er de gebruikelijke spanning is in de relatie tussen Nederland, Curaçao, Aruba en Sint Maarten. En tegelijkertijd, als ik kijk de laatste tijd naar de enorme crisis, waar niet alleen Nederland, maar zeker ook de Caribische delen van het Koninkrijk in terecht zijn gekomen, dan denk ik dat er ook veel bereikt is door de noodsteun, de medische steun, allerlei steun. En ik ben heel blij dat we inmiddels in een fase terecht zijn gekomen dat we kunnen gaan bouwen. En dat zijn altijd hele ingewikkelde, lastige trajecten. Het is ook politiek heel ingewikkeld en lastig geweest op Curaçao. Daar ben ik me zeer wel van bewust. Maar, en dan kom je bij onze relatie. Er zijn natuurlijk veel politieke partijen in de Tweede Kamer in Nederland. Er zijn politieke partijen die over het algemeen heel hard zijn over de relatie met de West, als ik het zo mag zeggen. Maar voor het CDA, en zo heb ik dat geprobeerd te verwoorden, zien wij onze Nederlandse broeders en zusters op de eilanden als familie. En ik weet niet hoe het met jullie zit. Ik heb een familie waar ik ook niet met iedereen even goed kan opschieten. En sommige mensen zie ik een jaar niet. En sterker nog, sommige lui heb ik ook wel eens ruzie mee gehad. Maar je blijft familie. En je kunt naar de andere kant van de wereld gaan. Maar je blijft broers, zussen, ooms, tantes, neven en nichten. En zo zie ik mijn relatie met... en ook en ik kan dat zeggen namens de hele CDA-fractie. En ik heb het al bij herhaling... heb ik dat ook ingebracht. Jongens, dit verhaal ga ik namens jullie vertellen. Ik heb het ook wel eens met Raymond Knops besproken. Die voelt het ook zo. Knops is natuurlijk een beetje een kleine generaal. Ik snap ook wel dat niet iedereen hem een warm hart altijd toedringt. Omdat hij is spijkerhard. Maar ik denk wel dat hij spijkerhard is met het hart op de goede plek. En dat is de intentie die we naar elkaar toe moeten hebben. Zeker. En Chris, als je kan vergelijken, want de CDA en de Nationale Volkspartij hebben een hele mooie band en historie met elkaar. Maar in de afgelopen periode bijvoorbeeld zie je wel dat wij nu, en dankzij de connectie nu met Jaap,
en ook wat wij aan het bereiken zijn, bijvoorbeeld met een brug van participatie, zien we dat het belangrijk is om die banden nauw te blijven hebben, zodanig dat je die familiebanden, zoals u het ook hebt beschreven, niet alleen maar weinig voelt, maar veel meer eruit kan halen. Wat vindt u zelf ervan? Ja, weet je, Gwendel, wij kennen elkaar niet, hè, dus daar moeten we het dan nog maar eens goed over hebben met elkaar. Kijk, wat wel een verschil is tussen de politiek op Curaçao en Aruba en Sint Maarten, en de politiek die ik in ieder geval vanuit het CDA voorsta, is dat ik de politiek op, laat ik het bij Curaçao houden, ook wel een beetje mannetjes- en vrouwtjespolitiek vind. Het is heel veel gegroepeerd rond bepaalde personen. Die ook al jaren de toon slaan. Of nou, in dit geval jij, je bent zo te zien, ik heb even zitten spieken natuurlijk op internet. Je bent een populaire gozer en dat helpt ook enorm. Ook het hart op de goede plek. Maar ik zou de politiek op Curaçao wel iets meer fundament toewensen. Dat je vanuit een principe werkt en vanuit een soort uitgangspunten. En dat is wat ik vind dat in het CDA belangrijk is. Dat we niet politiek bedrijven zodat we iedere dag bij wijze van spreken kijken wat ons uitkomt. Maar dat we het proberen te funderen in een aantal dingen. Dus wij hebben een programma van uitgangspunten. En dat is ook continu is dat discussie en gedoe. Maar het zorgt wel dat je een beetje herkenbaar op de weg blijft. En van mij mag dat veel herkenbaarder zijn. Het is het Christendemocratisch Appel. Dus we weten allemaal uit welke inspiratiebron we starten. En inmiddels is het zo dat hier in Nederland er ook allerlei andere religies zijn. Nou, anders dan de ChristenUnie zijn die bij ons ook van harte welkom. Want we zijn geen kerk, nee, we doen. Geloven doe je in de kerk, maar wij handelen, dat is de politiek. En dus in dat opzicht hebben we niet het alleenrecht op solidariteit en rentmeesterschap en dat soort termen. Maar ik hoop dat er op de Antillen ook aandacht besteed wordt aan het fundament van de politiek. Want dat geeft het meer herkenbaarheid en stabiliteit. En zeker, maar in die zin, zoals ik net... ik zit bijvoorbeeld in de Nationale Volkspartij, die ook hetzelfde ideologie heeft als de Christendemocratische Appel. En daarom zijn ze ook zusterpartijen. In de tijd van Maria Liberia Peters en meneer Ruud Lubbers, in de tijd van Juancho Everts en meneer Den Uyl, waren die banden nog heel, heel nauw en belangrijk voor het, let's say, the prosper of our kingdom. En vooral voor onze burgers. En in die zin, als wij dat nog meer en belangrijk zullen vinden om door te blijven gaan en er weer, zoals u al zegt, niet alleen maar de mannetjespolitiek, want de mannetjespolitiek heb je misschien ook in de gemeentes. Heb je ook Zeker. misschien ook, begrijp je? Dus, ook in de Tweede Kamer, hè? Misschien wel minder. Misschien wel minder. Maar het is wel belangrijk dat we zien dat it's human. Dus iedereen doet dat. Maar het gaat meer om het op te tillen in het niveau dat wij onze ideologie, maar ook wat wij voor staan, beter kunnen koesteren voor het volk. Ja, en Chris, als ik nog een vraag erbij, ook gewoon als gewoon puur uit belangstelling. In iedere familie heb je natuurlijk ook ongeschreven gedragsregels. Hè, de mores van de familie, zullen we het maar noemen. Wat is jouw visie op de mores in deze familie in het bijzonder? Dus de familie Nederland versus eilanden. Nederland en eilanden. Nou, ik ben niet van de dingen versus eilanden. Een van de dingen die ik heb geprobeerd de afgelopen tijd is bijvoorbeeld als het gaat om, ik denk dat integriteit een van de mores is die we moeten handhaven. Kijk, al die mensen die politicus willen zijn, die doen dat niet voor zichzelf, maar die doen dat voor de mensen die hen gekozen hebben. Je doet het voor de bevolking. En dat is waar het hele politieke integriteit ook op draait. Dat het belastinggeld ook aan de bevolking wordt uitgegeven. Dat je de regels transparant toepast. Nou, kijk, in Nederland, en ik verbeeld me echt niets dat wij daar beter in zouden zijn dan wie dan ook. Want ik ben zelf net voorzitter geweest van die commissie die de kinderopvangtoeslag heeft onderzocht. Precies. Nou jongens, daar zijn we met z'n allen ook dik door het ijs gezakt. Dat kun je toch gewoon zeggen. Ja. Maar dat is wel, je moet wel, en dat gebeurt ook vaak niet, maar je moet jezelf zo nu en dan krachten inbouwen.
die zorgen dat er ook in de politiek controle is. Een van de dingen die bijvoorbeeld nu in het verkiezingsprogramma van het CDA staan, is de vraag: moeten wij ook niet naar een constitutioneel hof toe? Dat hebben we een hele tijd niet gehad, omdat we de Eerste Kamer daar een beetje een bepaalde functie in hadden gegeven. Maar weet je, het land is nooit af. Je moet altijd weer verder doordenken. En ik zie in ieder geval op Curaçao en ook met die organisatie die daar nog ontstaat, hè, om die economische ontwikkeling verder te helpen. Het zijn allemaal geen makkelijke discussies, maar ik denk dat we dat met elkaar moeten gaan doen. Ik zie een hele mooie vraag in beeld komen. Ja, klopt. Meneer Harry is die vraagt: goedenavond meneer. Wat kunnen wij doen om de teleurstelling en de verkeerde beeld dat is ontstaan te verbeteren? Ondanks dat Nederland ons helpt, maar de toon maakt de muziek. Ja, dat herken ik. Wat kunnen we daar doen? Wat kan ik daaraan doen? Ik heb echt in alle opzichten geprobeerd te benadrukken dat we verbonden zijn met elkaar, dat verplichtingen schept. Laten we wel wezen, er wordt ook vaak gewezen op de watersnoodramp in Nederland, waar van de zijde van Curaçao, Aruba en Sint Maarten financiële en materiële hulp is gekomen. Alles naar vermogen. Ik ben totaal niet van de lijn, zoals je die wel eens bij de heren Bosman en Van Raak hebt gehoord, dat het allemaal boeven zijn en dat we er afscheid van moeten nemen. Ik ben totaal niet van de lijn van de PVV die zegt: zoek het maar uit daar. We blazen het koninkrijk op. Ik denk ook dat het Nederlands paspoort ook heel belangrijk is en blijft voor de bewoners van de landen. Jongens, we moeten het met elkaar doen. Ik ben er ook niet zo van om eindeloos te gaan zitten utteren weer over het statuut. En moet dit anders en moet dat anders. Ja, het is al 10 jaar, maar het is ook nog maar 10 jaar. Dus laten we niet de tijd en de energie stoppen in dat soort dingen. Want dat is allemaal eigenlijk gebaseerd op wantrouwen. Maar laten we bouwen en laten we vooral ook elkaar ontmoeten. Dat vind ik een van de ergste dingen van dit moment. Dat je niet fatsoenlijk kunt reizen. Ik had al 2 keer een keer op Aruba en elders moeten zijn om mensen te ontmoeten. En dat doen we nou via Zoom en dat soort dingen. Maar we weten allemaal dat dat niet ideaal is. Terwijl als je toch onder die mooie zon daar en aan het strand, dan kom je tot andere gesprekken dan wanneer je op zo'n digitale manier dat met elkaar doet. Zeker, zeker. En als we praten over als antwoord op de vraag is dat iedereen moet zichzelf inspannen om gewoon die relatie goed te houden. En op fatsoenlijke manier met elkaar praten. En je kunt echt wel de dingen zeggen die gezegd moeten worden. Ik vind ook wel het nodige van dingen die er zijn. Maar dan wel vanuit die gedachte dat we het met elkaar willen en moeten doen. Zeker. Zeker. Op basis ook van wederkerigheid, hè? Ja. Zeker. Ja, fantastisch. Chris, ik begreep overigens, en dat is niet om de moed te killen, maar jij hebt nog een Radio 1 interview waar je zo naartoe moet. Dat is ook voor de kijkers. Beneden in mijn keuken zit een radiotechnicus en om 7:30 moet ik de radio op. Dus we hebben nog wel een paar minuten, maar dat is het. Ik zie weer een vraag. Tijd wordt iets meer kleur. Ja, ik vind kleur. Ja, absoluut. Ja, dat moet je uit mijn mond horen. Ik ben een blanke, grijze 50er. Maar ik vind absoluut, als ik kijk ook naar de samenstelling van de lijst van het CDA, dan is die te eenzijdig nog samengesteld. Tegelijkertijd, ik zit zelf in de afdeling Den Haag van het CDA. Een buitengemeen divers samengestelde afdeling. Met een Hindoestaan als fractievoorzitter en een Turkse raadslid Ismet als raadslid. Ja, het is hard werken en ik had deze week met het CDA diversiteitsnetwerk een afspraak. En het vergt tijd, weet je. Het vergt tijd. En als wij een Gwendal hadden, dan wist ik het ook wel op welke plek op de lijst die stond. Heel goed. Maar een vraag daarvoor, meneer Chris. Vooral, meneer Harry heeft gezegd over de toon. En nu gaan we door. We zitten nu in 2021. We gaan allemaal in de verkiezingen. De CDA 17 maart en wij 19 maart. Maar wat nu doorgaat is bijvoorbeeld, we zijn op de pad van een consensusrijkswet. En iedereen praat daarover hier, maar niemand begrijpt eigenlijk wat het inhoudt. Vooral op de eilanden, de Kaseilanden, laten we zo noemen. Omdat het nog steeds in de Raad van State ligt. Maar wat is uw inzicht en wat zijn uw aanbevelingen voor de Caribische eilanden, vooral in de sens van de COHO?
Ja, ik merk dat er op de Caribische eilanden door een aantal mensen enorm de nadruk op wordt gelegd. Gaat dit onze autonomie aanpassen? En zijn we nou nog wel in staat om met dit of met dat, of weet ik wat niet allemaal? Nou, die wet die moet nog door het Nederlandse parlement. Ik ken de tekst uiteindelijk ook niet. Er is ooit een tekst naar het parlement gestuurd om een beetje een beeld te schetsen. Maar inmiddels zijn er in de onderhandelingen met de regeringen van Curaçao, Aruba en Sint Maarten, zijn er ook alweer aanpassingen geweest. Dus wat dat betreft ken ik het definitieve. Mensen denken dan dat wij dat wel gezien hebben. Nou, als Kamerlid, ik krijg nooit een wetsvoorstel te zien wat nog bij de Raad van State ligt. Dat is een regel in Den Haag dat het pas komt als het kabinet het terugontvangen heeft en eventuele wijzigingen ook heeft doorgevoerd. Maar kijk, mij gaat het erom, laten we nou wel, dat is from my point of view, weet je wel. Het is financiële steun van de Nederlandse belastingbetaler aan onze mede-Nederlanders in het Koninkrijk. De eerste tranches zijn met weinig voorwaarden verstrekt. Maar we weten allemaal dat het qua ontwikkeling economische ontwikkeling op Curaçao en op Aruba Sint Maarten niet altijd even makkelijk is geweest de afgelopen jaren. Dus wees nou, ik ben er maar heel helder in. Verdere financiële steun kan verstrekt worden, maar dan wel onder strikte voorwaarden. Die echt ook bijdragen aan de ontwikkeling van het eiland. Bijvoorbeeld aan het meer divers maken van de economie. Lijkt me heel verstandig. Dat je niet alleen maar van toerisme afhankelijk bent. Het lijkt me ook heel verstandig dat Curaçao iets aan zijn eigen voedselvoorziening gaat doen. En niet alleen maar afhankelijk is van die bootjes met heerlijke dingen uit Colombia. Of wat is het? Venezuela. Dus er zijn gewoon de olieraffinaderij. Laten we nou wel wezen. Dat is, misschien is olie wel on its way back. Dus wat gaan we daarmee doen? Ja. En ik ben er zelf van overtuigd dat als we even door die pijn heen bijten, de Curaçaose economie is levensvatbaar. Daar heb ik helemaal geen twijfel over. Dat eiland kan zichzelf bedruipen als het diverser wordt qua economie, als de levensmiddelen goedkoper worden, allemaal dat soort dingen. En in dat licht zie ik die ontwikkelingsclub die er komt. En nogmaals jongens, als we eindeloos gaan praten over de autonomie en dat soort dingen, hoe autonoom ben je als je economisch niet op eigen benen staat? Hoe autonoom ben je dan? Maar goed, daar gaan we het over hebben. En als het aan mij ligt, ga ik daar nog aan deelnemen. Heel goed. Zeker weten. Ja? En hopelijk zal ik ook een gedeelte daarvan, want als ik in de Staten kom, dan wil ik zeker in de commissie van Koninkrijksrelaties zitten. Want dan kunnen we samen met Jaap ook daarin ervoor kunnen vechten in de IPCO. Ja. Want er waren belangrijke punten, bijvoorbeeld de duo, de geschillenregeling, die ook al jaren in het proces zitten. Maar men moet wel zien dat het proces van de democratie ook duurt. En het gaat over mensen. En dat wij samen, want we zitten pas 66 jaar in dit statuut. Het lijkt jaren, maar het is wel een pas gepensioneerd, laten we zo zeggen. Een pas gepensioneerde proces. Wendel, één tip. Als je in Nederland in het parlement zit, heb je meestal maar 3 of 4 minuten spreektijd. Dus hou het kort, jongen. Want dat maakte ik in het begin ook fouten mee. Dan had ik hele mooie toespraken, maar dan werd ik alweer afgekapt door de voorzitter. En ik moet nu ook weg. Oh, dat is het. Ongelooflijk bedankt dat je wilde deelnemen. Ja. En wij spreken vast binnenkort. Vast. Hey, fijne uitzending verder met elkaar. Ja. Dankjewel, meneer Chris. Dag. Ja. Lief. Yes. Zo. Dus, Wendel, wat vond je ervan? Want je hebt een hoop vragen gesteld, maar was je tevreden met de antwoorden? Tevreden is het altijd belangrijk om te weten hoe onze publiek en luisteraars en kijkers het ook hebben gevonden in die zin. Want we doen dit allemaal ook voor hun. Zodanig dat zij het begrijpen wat we aan het doen zijn. En die brug uitbouwen is. Maar wat ik principieel heb gevonden dit keer van meneer Chris van Dam. Hij was eerlijk, oprecht. En we hadden de informatie, de belangrijkste informatie, over hoe het is gegaan in een nutshell. Ja. Gedurende deze 4 jaartjes, laten we zeggen, toen hij... En het kijkt van hoe ook de CDA samen, en als de PNP terug binnenkomt in de
in de Staten, hoe wij dit als zusterpartij ook beter kunnen aanpakken. Dus er is altijd een opportunity. Ja, wat vond jij zelf ervan, Jaap? Ja, ik vond het heel fijn dat hij ook zegt, waar wij mee bezig zijn, dat wij zijn één grote familie. En je hoeft het inderdaad in de familie niet altijd eens te zijn met elkaar. Maar uiteindelijk, je bent het wel. En als ik ook voor mezelf spreek, dan denk ik ook wat wij aan het doen zijn, Gwendel, met een brug aan het bouwen tussen het Caribisch deel van het Koninkrijk en het Europese deel van het Koninkrijk. Ja, dan vind ik dat juist heel waardevol. Want die banden in de familie moeten altijd warm gehouden worden. En dan zijn ze op zijn nuttigst. Dus ja, ik hoop ook heel erg dat we daarmee door kunnen gaan. Hè? Ook na de verkiezingen. En ik ben net als jij ook heel benieuwd wat de kijkers ervan vonden. Dus heb je een mening of nog een vraag? Laat het ons gerust weten. We hebben 2 vragen behandeld van Harry en Senia. Maar ja, ik zag ook een vraag van Abena Duncan binnenkomen. Helaas was Chris, moest door naar een radio-interview. Maar dit zijn vragen, die kunnen we hem zeker ook nog doorsturen. Dus laat het ons ook vooral weten. Ja. Zeker. En die vraag ik heb de naam niet meer in mijn hoofd, maar de laatste gast, die heeft ook gevraagd over de orkaan. Ja, goed zo. Abena Duncan. Ik heb een vraag, maar het is voor de eiland van Sint Maarten. Waar is de geld van orkaan Irma? En die proces is ook gegaan, en iedereen die ook weet, is via de Wereldbank, dus de World Bank gegaan. En een hele, mikmak is gemaakt in de zin van hoe wij de verdeling moeten doen. Er is ook erkend dat de verdeling niet goed is gegaan. Dus het is een proces ook dat hoewel welke staten en Tweede Kamer, vooral voor de Sint Maartense gemeenschap, alhoewel voor Tweede Kamerleden die ook de Koninkrijkscommissie in de gaten zullen houden, dit moet weer een punt worden om beter ernaar te kijken, om het proces, en het geldt ook bijvoorbeeld voor een consensusrechtswet, net zoals de KOHO, hoe wij de participatie van de burgers, de local burgers, meer oprechter en transparanter kunnen zien waar de geld naartoe gaat. Want mensen denken bijvoorbeeld, het is de lokale mensen die de geld aan het verspillen zijn, maar soms weet je niet eens hoe de compliance in elkaar zit. Dus het is een heel belangrijk punt wat ze vraagt. En ik vond het heel kort. En het is een heel belangrijke band die veel van kunnen leren. Zeker. Ja, nee, we gaan de komende periode zeker nog kijken of we ook andere gasten zoals Chris van Dam naar deze show kunnen krijgen. Dat gaat ook lukken. We hebben nog een paar hele mooie verrassingen voor jullie allemaal, ook op het thema politiek en koninkrijk. Dus blijf vooral kijken op de zondagen. Ik sta zelf op nummer 27 van het CDA en Gwendel nummer 4 van PNP. Dus dat zijn de nummers om te onthouden als we het hebben over de brug die we aan het bouwen zijn. Zeker, zeker. Zoals je ook zei. En we zien ook met deze podcast, met Papier Koe, bijvoorbeeld hoe belangrijk het is om een luisterend oor te hebben aan iedereen. Want misschien had Chris ook niet de mogelijkheid gekregen om de doelgroep die wij aan het spreken zijn binnen de diaspora ook hetzelfde manier, zo eerlijk en oprecht te spreken. Dus het is belangrijk om mensen te begrijpen hoe bijvoorbeeld de gedachtegang is, de gedachtegoed, en waarom het belangrijk is dat je ziet bijvoorbeeld dat een jaar op nummer 27 daarvoor onze mensen moeten stemmen. Want dat is het, dat deze brug waar kunnen maken. Als jij wilt zien dat wij de design, dus conosco por desenhar para abo, e futuro de reino, maneira bota sinti, met Jaap en Gwendel, zo gebeurt het. Dat jij op 17 maart bij de CDA, lijst CDA, Jaap Jonkers nummer 27 stem en voor de PNP 19.
Hè? De Ja, 19 maart. PNP, nummer 4. Dan dat zijn de nummers, dus verspreid het ook gerust onder jullie vrienden en familie. Wij willen hier een brug bouwen en daar zijn we heel hard mee bezig en hebben jullie hulp heel hard bij nodig. Zeker. Dus ja, Gwendal? Nee, we moeten eigenlijk bedanken, want we zijn ook na onze 30 minuten. The word is up to you. Ja, nee, ik wilde nog één keer deze laten zien voor iedereen die kijkt. Ga vooral nog naar degoedezaak.org en laat je stem horen wat betreft de petitie. We hebben nog bijna een volle maand voordat we hem gaan aanbieden. Dus het is heel erg belangrijk dat we de komende maand ook zoveel mogelijk handtekeningen verzamelen. En dank voor het kijken weer. Tot volgende week. En Gwendal, geef ik als laatste nog even het woord aan jou ter afsluiting. Ja, Bosamesa, maneira nós também sempre. Danke pela oportunidade para seguir, share, comment. Porque aqui na Matamira é diferente de brug que nós estamos de participação. O programa aqui não é para nós mesmos, é para você também. Seguir nós, seguir fortificar-nos, porque essa que é a diferença. É maneira que nós estamos a campanha aqui, nós sabemos que assim acaba. We zitten al in onze 7e week met Papi Koe. In de 7e week met Papi Koe. Dus nós hacemos tudo o qual é possível para seguir puxa, crescer junto de nossa comunidade. A gente por mira como holandês de Caribe, pero também de Europa, nós por assim, hope mais para nós entender. Sorry para votar para nós. Dia 7 de março, na Holanda, Série A 27, Jaap Jonkers, en de 19 de março, a PNP, nummer 4, Gwendal Marcelina. We zien elkaar. Tot volgende week. Het was een hele mooie podcast. Dankjewel, Chris. See you later.